Femke, hiest een paar maanden niet toch dat je nou zitten zoest? Of ik het tocht hier. Nou ja, ik hoopte er natuurlijk wel op. En ja, ik heb wel een vaag gevoel dat het iets werk hoe. Maar ja, uiteindelijk wist het natuurlijk nooit zeker. En ja, ik ben er natuurlijk wel heel blij mee. Ja. Waarom hast du eigenlijk meiding? Want binnen het genoeg leuke man en boeren die dokken met omkrieken. Nou, het is eerlijk zijn nooit echt mijn intentie geweest dat ik erop uit wie om een boer aan haak te slaan. Dus die zal er ongetwijfeld wezen dat ik me omstreken. Maar ja, ik zeg Gijs zien oproep bij toeval op televisie. En ja, dat liet me echt net los. Dus ik ga een brief schrijven omdat er wie iets wat me daar zei in hem onspruts. En ja, zitten we nou hier aan de keukentafel in op koude. Ja. Ja. Wat sprut hij zo aan? Ja, nou, het wie echt meer een soort van vakgevoel en intuïtie. Ik dacht te zien aan hem dat hij een eerlijke, integere man wie die te vertrouwen is en iemand die, ja, die mij beide voeten in het leven stiert. En dat is echt bleken dat dat echt zo is. Je bent nou al een paar maanden bij elkaar. De serie is nou echt voorbij, je mij nou direct moet praten. Ja, hoe gaat dit avontuur aan je beleven? Ja, nou ja, avontuur, dat zei het goed, want het is een heel avontuur west. En ja, hoe ga ik dat beleven? Het is gewoon, er zit zo in een stroomversnelling van gebeurtenissen, dat ik had er de hele tijd instien van, ik let het wel wat om me heen komen. En ja, voordat het wist, is het er niet en al voorbij. En in de laatste uitsturing al west. En ja, nou had ik zoiets van, nou, ik heb wel lekker eens gewoon een leven weer oppakken. En ja, het is heel snel gegaan. En hoe weer het om de hele dag om zijn cameraploeg ja, op een nekken te hangen? Ja, dat is natuurlijk iets wat het helemaal nog net wend bist. En dan moest echt wel even ja, die wij invinden. Ik ga soms in het begin zeker wel, ja, dat ik het wel moeilijk voel om gewoon dat het echt die zelf bist en dat je echt uit de kist terwijl dat de camera draait. Maar als ik ze waarom zie wat ze er, wat er op televisie west had, dan, nou ja, dan gaan we het wel goed opred. Ja, Gijs, hoe heb jij dat allemaal beleefd? Dit hele boer zoekt vrouwavontuur. Ja, het is een heel gebeuren, maar ja, kijk, uiteindelijk, ja, je doet mee met een doel. En dat is gewoon, ja, gewoon een leuke vrouw vinden. En nou ja, dat is goed gelukt. En ja, verder, op het moment dat je dus die keus maakt om daaraan mee te doen, dan wordt er wel gezegd van ja, ja, het is toch eigenlijk wel een beetje een soort rollercoaster waar je in terechtkomt en noem het allemaal maar op. Maar ja, dan zeg je op een gegeven moment van ja, nou ja, ach, vooruit, ik doe mee. Maar ja, je hebt er eigenlijk helemaal geen benul van wat er gaat gebeuren. En ja, ik denk ook niet dat als je dat nog niet mee hebt gemaakt, dan kan je dat ook niet uitleggen aan iemand. Maar was het ook hoe je het van tevoren verwacht had, of was het heel anders? Nou ja, bepaalde dingen, ja, dat er op een gegeven moment zo'n cameraploeg komt en weet ik het allemaal wat, ja, nou ja, dat kan je gewoon bedenken. Maar gewoon, ja, wel de impact die het uiteindelijk hebt op je gevoel, op je leven, op hoe mensen op je reageren. Ja, dat is wel gewoon weer iets nieuws waar je aan moet wennen. En nou ja, dat lijkt me ook niet meer dan logisch. Ja, want het is nu voorbij en er komt natuurlijk heel veel op jullie af nu, hè? Want wat vinden jullie daarvan? Dat jullie nu zo in het middelpunt van de aandacht staan. Ja, het is gewoon iets wat gebeurt. En ja, het gewone leven op de boerderij gaat toch ook nog gewoon door. Dus nou ja, als ik voor mezelf spreek, dan gaat er daarvan toch ook wel ja, veel langs me heen eigenlijk, heb ik wel een beetje het idee. En dat vind ik eigenlijk ook heel niet erg. Ja, Ja, Femke. dat hij kijkt, ja, dat is, ja, het leven gaat gewoon terug. En ja, er gebeuren wel wat bijzondere dingen. Ik bedoel, Omroep Friesland komt echt net dagelijks bij die oerdevlier. Maar ja, dat, ja, ik weet het. En Juster ziet je met Big Leagues in de wereld draait door. En ja, je bent natuurlijk dan heel soort parsen benaderen. Ja, wat vies daarvan? Nou ja, het is, het avontuur was toen krekseist en dit maakt het maar één keer mee. Dus ja, dat soort dingen. Het is echt wel leuk om dat eens een keer beleefd te hebben.
En dat ik nou zie van hoe het juist gaan is, nou ja, dan heb ik er absoluut geen spijt van. Nee, dan wie dat echt weer een ervaring. En ja, dat... Ja, klopt. Ja, en ja, verder, wat er nog allemaal gaat gebeuren, ja. Weet ik het, ik zie het allemaal wel. Ja. Want wil je eigenlijk een soort herkend opstritten? Ja, ondertussen, als het boodschap hem helft, dan wordt het wel wat langer dan oors. Maar ja, dat is ook logisch. Ik bedoel, er gaan zoveel mensen naar het programma zien. En heel mensen zijn over het algemeen ja, wel heel positief. He. Het is een stukje waardering was dan van de ja, dat mensen aan jou, dat ze er zelf van genoten hebben. Dan denk ik soms wel van, ja, het is wel heel vreemd dat dat dan oor us gaat. Maar ja, als mensen dat mooi voelen, dan... En hier is er echt moeite mee dat volle mensen die je hem eigenlijk helemaal net kennen, een mening over je heen. Ja, in het begin is dat best wel raar. Ja. Maar ik heb, toen ik dus de keuze maakte om mee te gaan doen, toen heb ik wel gewoon bedacht van, ja, je moet gewoon altijd jezelf blijven. Ja. En dan hou je het gewoon lekker simpel. En kijk, de mensen die je goed kennen, die weten gewoon hoe je echt bent. En de rest van de mensen, ja, wat die over je denken, joh, die spreek je verder toch nooit. En vandaag ben ik het en morgen is het weer een ander. Dus ja, waar zou je eigen druk om maken? Ja. Je moet het jezelf niet aan gaan trekken, want ja, dan is het een hele opgave. Ja, nou ja, ik vond in het begin moest ik daar wel even om wennen. Ja? Dat had in na die eerste uitsturingen en dan zie ik het echt wel wat op, dat die forums leest en zo. Maar ja, nou ben we weer maanden verder. Het had sinds december op de televisie geweest. We zijn juist bij maart. En dan leest het echt wel weer te relativeren. Dus het rekt me nou... nee, ik had nou wel loslitten dat ik dat... ja, dat me dat net niet meer dat. Oké. Ja, je bent al een paar maanden bij elkaar nou. Hartstikke gelukkig volgens mij. Gijs, waarom heb je eigenlijk voor Femke gekozen? Wat spreekt je zo aan in haar? Ja, gewoon. Ja, het begon eigenlijk al bij de brief. Maar ja, dat is natuurlijk maar een brief. En nou ja, dan... Ja, je leert elkaar gaandeweg het proces, hè, wat dan het programma is. Dat ja, leer je elkaar een beetje kennen. En ja, eigenlijk klikte dat gewoon wel. En ja, dan, ja, tijdens dat programma ja, word je daar ook best wel gewoon door geleefd. Dus ja, het is eigenlijk ja, op het moment dat alles achter de rug was, dan kom je eigenlijk, dan heb je eigenlijk een conclusie van, nou ja, het is gewoon leuk om verder te gaan. Maar dan leer je elkaar ook eigenlijk pas kennen. Dat, ja. Dus. Ja, zien jullie elkaar vaak? Nou ja, wat is vaak? Gewoon ja, in de weekenden zien we elkaar wel. En ja, verder hebben we gewoon wel bellen of een mailtje. Of, ja, nee? Nou ja, zat Gijs eerst al zei, je had Skype introduceren in Dokkum, dus... En dan komt ze hier elk weekend op een porkerij? Ja, over het algemeen wel. Ja, ik leer ook nog 1 weekend mist hebben, maar ja, toen ben ik de snijden jongens alsnog even hierheen gegaan. Want ja, dan is het toch wel, dan wil ik je toch wel graag weer even heen. Ja. Veel zie je wat thuis hier, hè? Ja, ik film me hier nog wel aardig thuis. Is het ook wat netter geworden hier op de boerderij? Nou ja, dan moet je eventjes uitzending gemist kijken en dan nu even rondkijken. Hè? Dan kan je het verschil zien. Nou, weet je, kijk, netter op de boerderij, ja, dat zijn toch momentopnames. De ene keer is het wat netter, de andere keer wat rommeliger. En verder, ja, het leven gaat gewoon door. Ja, maar jullie daar nogal in verschillen. Tenminste, die indruk hebben wij gekregen. Femke is heel netjes en jij bent misschien wat makkelijker daarin, zeg maar. Nou ja, kijk, dat programma moet ook een verhaal vertellen. Het valt allemaal wel wat mee. Ja, en nou, kijk, ik ben wel wat minder netjes als Femke. Hè? Maar ja, dat ontken ik niet. Maar ik zie dat niet als een probleem. Nee, op een gegeven moment dan voegt zich dat samen en dan rolt er wel weer wat nieuws uit. Ja. Ja, ik denk dat we elkaar daarin wel goed aanvullen kunnen. En ja, het gaat om de middenweg. En het is net het een of het oor. Maar ik denk ja, dat we elkaar daarin juist wat meer te komen kennen en dat dat een goede balans is.
ja. Het gaat erom dat je je er alle twee prettig bij voelt. Ja. Hoe ziet de takkomst eruit? Ja, komst door je misschien wat te ween? Of wil je misschien wel naar Friesland? Nou ja, ik denk dat die vraag heel makkelijk te beantwoorden is. Want ja, zo'n boerderij ligt natuurlijk net samen achter. Maar ja, als alles goed game gloot. Ik ga jij direct al eens zijn. Het is nou natuurlijk weer nog in het begin. Dus het is wel heel grut om als hoe zij iets uitspraken te doen. Maar ja, altijd deze lijn staat terug dan zo Romke en ik uiteindelijk hier wel eens heen gaan. Romke is in Zwansje. Ja. En wat vindt hij ervan? Ja, die had het hier wel goed naar zijn zin. Ja. Het is voor hem niet een grote boatersplak. Ja. En hoe zie jij de toekomst? Ja, wel goed. Ja. Ja, het is gewoon ja, zoals het nu gaat. Kijk, nu begint het echte leven pas weer een beetje. In het begin moest natuurlijk ook, tot zondagavond mocht eigenlijk niemand echt weten dat het nog allemaal zo was tot de laatste uitzending. Dus ja, nu begint het echte leven weer een beetje, wat dan toch wel behoorlijk veranderd is. Ja. In goede Ja. zin, toch? Of niet? Ja, nee, maar ik bedoel ook gewoon, kijk, wij hebben ons leventje hebben we al wel, maar ja, toch, of je nu ergens komt of een half jaar geleden, ja, dat is Maakt toch een wel heel groot degelijk een verschil. En ja, dat zijn gewoon wel dingen, ja, die kunnen we nu samen gaan ontdekken en eerst kon dat niet. En we kunnen eerst ook net de Gerdo stritten. Ja, en dan is het toch, nou ja, trein heel mooi. Dat is de, nou ja, hier dus de gedienst is wat dicht en Ja. dat weer ook wel weer een mooie tijd. Maar het is nou ook wel goed dat we nou gewoon de wereld in kennen together. En dat is gewoon normale dingen, dat is een keer naar de bioscoop of, ja, dat kon je net. Want wie het lastig om het geheim te houden? Nee, nou nee. Ja, ik ga er ook net zo vol moeite mee horen. Nou ja, weet je, het is sowieso hier makkelijker dan dat ik bijvoorbeeld naar Dokkum zou gaan. Ja. Want ja, dan hebben mensen, ja, het is in een straat en ja, dan hebben mensen het gelijk in de gaten. Maar ja, hier, ja, je rijdt met de auto gelijk achter op het erf. Ja. En, Ja, ja, niet in die shit, nee, de auto achter de stal en... ja.